Zoals eerder gezegd kunnen vrijwilligers sinds kort weer flink aan de slag in de natuur. Dankzij de hulp en advies van het steunpunt Landschapsbeheer. Dat kan op vele plekken en in samenwerking met andere natuurverenigingen. Een goed voorbeeld daarvan is een snoeiactiviteit in Heithuizen. En dat is een aardige klus, toch Robert? Inderdaad, hier wordt flink gewerkt, maar ja, alles komt hier samen, toch? In feite, Cyril? Ja, inderdaad, dat klopt helemaal. Nou, de theorie natuurlijk die ze allemaal hebben gehad. Vandaag de praktijk, hè, de D-Day in de boomgaard. Het D-Day. Ja, D-Day eigenlijk. Ja. Waar iedereen aan de slag gaat ook echt inderdaad. En die kennis wat ze hebben opgedaan, inderdaad nu echt in de praktijk kunnen gaan brengen. Ja, moet je nog veel controleren of dat alles goed gaat? Ja, controleren. Wat is controleren? Hè? We lopen rond in de boomgaard en we geven tips aan de mensen die inderdaad nog wat... Ja, iedereen doet het voor het eerst. Zijn wat onzeker natuurlijk. Hè? Je helpt ze mee. We hebben ons stappenplannetje hoe je die boom aanpakt. En daar helpen ze dan in. Ja, we zijn nu in Midden-Limburg, maar het kan in feite door de hele provincie. Ja, we zijn als steunpunt natuurlijk ook door de hele provincie actief. Hè. Dat zit ook vooral in die opdracht van de provincie. Dus we gaan van noord tot zuid. We kunnen beter hier beneden de boel uitwerken en daarboven weghalen. Dus die toptak gewoon helemaal uitsnijden. Ik zou die toptak er gewoon uithalen. Wij zijn als Herenboer Roermond zijn wij eigenlijk al een tijdje op zoek naar grond. Liefst zo dicht mogelijk bij Roermond. Ja. En wij kwamen in aanraking met het Limburgs landschap, omdat zij natuurlijk heel veel mooie locaties hebben in Limburg. En vandaag was onze praktijkdag. Nou ja, en, hoe belangrijk is zo'n steunpunt dan voor jullie? Nou, eigenlijk heel erg belangrijk. We zijn allemaal voor natuurbeheer op een goede manier, natuurbehoud. En we dienen eigenlijk wat dat betreft een beetje dezelfde doelen. Ja. Die weg kan, want die zit deze wel. Ja. Die tak gaat over die gesteltak en daar moeten we wat mee. Want we hadden gezegd dat die gesteltak alle ruimte krijgt. Dus dan gaat die eruit. Ja. Deze gaat wel leuk. Ja. Dankjewel. We zijn nou die bomen opnieuw aan het snoeien. Net het laatste moment in het jaar waarop het nog kan. En we proberen dus vooral die onderste gesteltakken weer mooi vorm te geven. Dat daar goed vrucht aan kan gaan hangen. En dat we in het midden van die bomen een heleboel licht en lucht in die kroon krijgen. Zodat daar veel minder kans is op allerlei ziektes. Goed kijken, zitten er ziektes in of niet. Hè? Liefst inderdaad gewoon eruit trekken en scheuren. Want als je het met het materiaal doet, dan moet je sowieso na iedere boom natuurlijk even goed worden ontsmet. Want anders dan draag je door zeg maar, op een andere boom. Maar jullie hadden de gesteltakken zo allemaal al gekozen en daar al... Hoe beviel het? Heel goed. Het was een prachtige ochtend. We hebben heel veel bomen gesnoeid. Ja. Meer dan ik had verwacht. Want wij zijn beginnende snoeiers. En ik begrijp, jullie hebben cursus gehad voordat jullie hier aan de slag konden. Ja, en dat was echt nodig. We hebben een avond, echt een goede gedegen avond theorie gehad. Ja. Waarbij we alle stappen doorgingen, de verschillende bomen, fases, heel veel nieuwe dingen voor mij. Oké, en deze boom heb jij gesnoeid. Ja. Wat vind je ervan? Hij staat te stralen. Nou, het is heel dankbaar werk, snoeien vind ik. We gaan hier even afsluiten, kijken hoe dat het verder gaat. Het heeft een tijdje stilgelegen en jullie zijn ook wel blij dat het we zijn hartstikke blij dat we weer aan de slag kunnen. Dat zag je vandaag ook hier, een enthousiaste groep. Alle mensen zijn ook wel blij dat er weer zoiets is, hè, waarmee ze die ondersteuning kunnen vinden en waarmee ze inderdaad met ons aan de slag kunnen. Ja, moet je na afloop wel alle vingers tellen bij de... Alle vingers en vooral alle materialen altijd, hè. Dat ook alles weer netjes terugkomt. Zodat we alles bij elkaar houden, ja.